Wheels for Africa, begonnen als four-wheel drives inrichten als ambulances. Ja. Dat doet u dus nu niet meer? Dat doe ik niet meer, daar ben ik echt te oud voor geworden. Ik heb artrose in mijn handen, dus met de collectebus dit doen. Ik kan ook niet meer zo zwaar tillen en weet ik allemaal. En ik krijg in feite de hulp van mensen, gewoon dat ze zeggen, we doen dit even voor je, doen dat even voor je. Oh, en daar staat op wat er in een verbandkoffer zit. Het is allemaal, en het is nou een rotzootje, maar daar kan ik niks aan doen nou. Maar normaal gesproken ziet het er fatsoenlijk uit. En ik ben begonnen met dat soort doosjes. Nou ja, dat is allemaal papier en alles. Ik heb net een hele zooi weg moeten gooien. En toen kon ik van iemand bakkerskratten krijgen. En nou, daar kan ik mooi in sorteren. En als ik dan gesorteerd heb, dan ga ik op een gegeven moment bezig. En dan pak ik er 6 en dan doe ik een elastiek omheen en dan gaan ze weer terug. En als dat weer klaar is, dan ga ik weer emmers vullen. Nu weten wij inmiddels dat Maasbracht een smeltkroes van nationaliteiten, culturen is. Dat heeft natuurlijk ook met de binnenvaartscheepvaart te maken. Waar stond uw wiegje? In Bilthoven, bij Utrecht. En hoe kom je dan in Maasbracht terecht? Ik ben groepsleider geweest, altijd. Ik heb in verschillende inrichtingen als groepsleider gewerkt. En ik ben hier in een schippersinternaat terechtgekomen. Was dat internaat al eerder of was u... Nee, dat was er al eerder. Oké, hoe kwam u dan in dat schippersinternaat? Ja, toen de tijd was het, als je groepsleider was, dan verander je elke keer. Zodat je heel langzamerhand een andere baan kreeg, wat meer verantwoordelijk, nou, enzovoort. Ja. En ik had in een inrichting voor zeer moeilijk opvoedbare jongens gewerkt. Daarna in een medisch kinderthuis in Egmond aan Zee. En toen heb ik hier gesolliciteerd, want een directeur van mij in dat jongenstehuis, die was hier directeur geworden van een internaat. En ik zag dat hier een hoofdleider gevraagd werd. Ik denk, ik heb hem gebeld. Ik zeg, hoe zit het? Hij zegt, als je dat kan krijgen, moet je het doen. En zo heb ik daar 25 jaar gezeten. 25 jaar? Ja, 24. 24. Maar dat is er niet meer? Dat is vandaag of van de week of van de maand voor het laatst. Er zaten nog 3 kinderen. Goh! En ik heb er met 120 kinderen gezeten. Dus wat dat betreft is het wel veranderd. Ja. Maar ik heb er altijd met heel veel plezier gewerkt. En dat, Wat is dan wat is dan de truc in de zin van hoe dring je tot ze door? Het zijn mensen, hè? Ja, maar je moet wel weten hoe je met ze omgaat. Maar als je je hele leven met mensen omgaat, dan is er geen truc. Dat was uw leerschool? Ik heb altijd normaal met de mensen omgegaan. Ik ben niks meer of niks minder. Ik heb ze op hun niveau, ben ik ermee omgegaan. En dat heb ik altijd gedaan. En dat doe ik nou in Afrika nog. En daar ben ik, in dat land ook, ben ik gast. Maar als ze aan mijn spullen zitten, dan ben ik af en toe heel erg boos. Maar gewoon functioneel en daarna is het over. Als ze een auto slecht onderhouden, dan krijgen ze van mij op de donder. En als een kind vervelend was, dan kreeg hij van mij op zijn duvel. Of van de groepsleider, want dat heb ik veel liever, want dat moet ik niet doen. Maar je moet gewoon normaal met de mensen omgaan. En ik ben een bepaald type. Ik ben redelijk directief. Ik zeg waar het op staat. En als ze anders vinden, kunnen ze met me over praten. Maar moeten ze niet gaan schreeuwen. Ik wil praten, maar niet schreeuwen. Ja. En zo heb ik altijd gewerkt, doe ik nu nog. Met praten kun je eigenlijk alles wel oplossen. Meestal wel. Op een normale toon. Ja. Als ik internet tegenwoordig zie, dan word ik er helemaal moe van. Ja. Ja, ik snap precies wat u bedoelt. Ik noem internet wel eens het afvoerputje van de samenleving. Ja, ik zag op een gegeven moment een berichtje langskomen. Vroeger, als je iets niet wist, dan hield je je mond. En nu kan je heerlijk profileren op internet. Ja, je kan lekker leeglopen, hè? Ja, heerlijk. Ik vind het afschuwelijk af en toe, echt waar. Wat heeft u van thuis meegekregen, waardoor u zo geworden bent zoals u bent? Kwam u uit een warm sociaal gezin? Nou, nee, niet zo erg. Nee, niet zo erg. Ik ben van 45 natuurlijk. En ja, je had niet veel. Mijn ouders hadden niet veel. Mijn vader die had in de kamp gezeten. Mijn moeder die had alleen moeten doen. En
Ja, en dan kom je in huis met andere mensen en dan langzamerhand ga je naar een eigen huis. Ja, je vader heeft een tik gekregen, je moeder heeft een tik gekregen. En ik heb mezelf eigenlijk een beetje opgevoed. Wel met, mijn moeder was redelijk, maar mijn vader die had zijn handjes af en toe nog wel loszitten. Maar goed, Dat kwam door het trauma ook? ik denk het wel. Alleen, ik heb altijd gezegd, omdat ik geslagen werd, mijn kinderen worden nooit geslagen. Heb ik ook nog nooit gedaan. Nu nog niet. Ze zijn 53 nou, 51 en 42 geloof ik. Dus die hebben nog nooit slaag van mij gehad. En dat wil ik ook niet. Nee. Ik heb 1 keer bijna gedaan. En toen rookte ik niet. Ik denk dat daar ook een beetje door kwam. Toen ben ik weggelopen en heb ik een pakje sigaretten gekocht. Vind ik een goede Ja, en toen ben ik weer gaan roken. Goeie en daarna, reactie. Daarna weer gedaan. Maar dus na dat pakje sigaretten stoppen, dat was geen optie. na dat pakje sigaretten ben ik ik geloof nog 2 of 3 jaar doorgegaan. Dus, En hoe lang bent u daar nu vanaf? al heel lang, ik durf zo niet te zeggen. Oké. Gelukkig. Ja. Maar ik ben een strafroker geweest hoor. Vergaderen dan in die tijd. Sigaretten op tafel. Dan zag het blauw van de rook. Vreselijk. Is niet meer voor te stellen eigenlijk. Nee, je hè? kan het niet voorstellen. En niemand rookt er meer in je omgeving. Nee. Wat vindt u van een rookvrije omgeving? Ik heb maar goed hoor, ik heb altijd, als ik rookte, had ik het balen van als mensen er wat van zeiden. Ik ben gestopt. Ik heb altijd gezegd dat mensen roken, mogen ze bij mij binnen roken. Ik ben altijd anderen tot last geweest ermee. Zou ik dan nu gaan zeggen van het mag niet meer? Ja. Vind ik niet eerlijk. Ja. En ik gun ze dat ze stoppen met roken, want ik ben er beter op geworden. Ik heb COPD, oké, maar zo gauw als je stopt met roken, dan stopt ook de afbraak. En dat vind ik heel belangrijk. Okay. Dus met uw niveau van COPD kun je goed leven? Ja, ik heb af en toe een beetje ademtekort, maar, maar ik blijf ook in beweging. En dat is zo belangrijk. Okay. Ik ben vorige week donderdag teruggekomen uit Afrika, dus heb ik rondgereden en weer een hele hoop verbandmateriaal weggebracht. Zijn ze ook dankbaar? Heel erg. Ja? Heel erg, ja. Vooral ook, ik heb een monteur van mij, die ligt nu in het ziekenhuis. Die is eerst naar een rijksziekenhuis gegaan. Daar hebben ze hem gauw weggehaald, want dat is gewoon een mesvalt, zou ik zeggen. Mag ik niet zeggen. En die is naar een particuliere kliniek gegaan. Maar ja, dat is nog niet veel beter. En daar moesten ze pleisters hebben. Hadden ze niet. In de kliniek, pleisters. De verpleging weet bij God niet wat ze moet doen. Ik heb moeten vertellen hoe ze hem moeten verplaatsen, want hij had zijn been op 2 plaatsen gebroken en zijn arm. En dan tillen ze hem aan zijn benen en zijn kop op. Oh my god. Ja, nou, dan heeft die man pijn. En toen ben ik kwaad geworden. Dus het is niet alleen een gebrek aan verbandmateriaal, maar ook aan gekwalificeerd personeel? Natuurlijk, maar dat is alles in Afrika. Ik heb 1 keer iemand gehad die zei van, goh, wat erg. Die kinderen in Afrika, en dat is het probleem, die krijgen niet goed te eten. Ik ga een project opzetten dat ze goed te eten krijgen. Dat gaat u nog doen? Nee, dat zei die vrouw. Oh, die was daar geweest, ja. Die had daar gezien. Die was daar voor de televisie geweest. Ja, wordt alles betaald, hè. Mij wordt niks betaald. Die is daar geweest. En ze zei, ik ga zorgen dat er couveuses komen. Ja, toen kreeg ik helemaal jeuk. Want ik zeg altijd, als er 2 couveuses zijn, dan is er 1 kapot. Als er een verpleger is, of 2 verpleegsters zijn die het apparaat kunnen bedienen, dan is het veel. Maar die zitten altijd aan de andere kant van het land. Wat heb je dan aan nog meer couveuses? Ja. Niks. Zorg dat ze het basismateriaal hebben. En dat is dit. Ja. En daar probeer ik zoveel mogelijk mee te helpen. Want hoe moet je in godsnaam een bloeding stelpen als je geen verbandmateriaal hebt? Ze zijn heel vindingrijk. Met een smerig t-shirt of zo? Ja, ze hebben van alles. Er wordt heel veel kleding gestuurd. Ja, en de helft wordt die gebruikt. Want mensen denken, ik breng kleding. Doe ik goed mee. Ja, dat is onzin. Maar daar gebruiken ze het voor. Of bladeren. Of weet ik wat. Ik heb, even kijken, ik heb een keer van de EHBO heb ik verbandpakjes gekregen. Deze en deze. Ik geef ze allemaal, iedereen die ik zie of bij tegenkom, geef ik ze zo 2. Want ik heb er een heleboel. Dit is een verband met schoonmaakdoekjes. En dit zijn pleisters met schoonmaakdoekjes. Daar hebben ze wat aan. Ja. U wordt bijna 80, hè? Augustus, ja. Ja. Is de toekomst van de stichting, is die... Nee. Ik ga zo lang door als ik kan.
Maar er waren alleen maar mensen die geld ermee wilden verdienen en dat doe ik niet. Ik krijg er geen cent voor, ik wil er ook niks voor hebben. En als mensen dan over gaan nemen en er een beetje mooi weer mee spelen, dan begin ik er niet aan. Dat heb ik gezegd. Als er iemand is die het wil doen, een klein beetje, want natuurlijk niet op mijn manier, want ieder mens is anders. Maar een klein beetje in mijn richting wil ik vanaf morgen ermee samenwerken. En dat hij het heel langzaam van me overneemt. Hè. De tijd geven en laten zien hoe het werkt. Maar ja, die zijn er niet. Ik heb het op internet gevraagd. Ik krijg 2 mensen. En 1 die denkt van nou die zou ik mijn portemonnee echt niet willen geven. Want ik krijg er absoluut geplukt terug. En de andere ja, dan kan ik zelf ook leuke auto's naar Afrika brengen. Ik zei nee, die gaan in een container. Waarom zou je hem 7000 kilometer laten rijden? Als hij in een container gaat, is goedkoper dan rijden. Want je betaalt gewoon transportkosten €2.500. Maar dan is hij in ieder geval heel daar. En daar ga je een beetje mee scheuren door de woestijn en weet ik wat. Leuk, maar dat moet je met een auto doen van jezelf.